komt gewoon allemaal snot in mijn neus. Ik heb een idee. Jullie gaan allebei een luie omdoen van leven in en dan laat je het gewoon gaan. Jij? Heb jij wel eens drugs gebruikt? Ja, ze zegt, mam, luister, als je op een festival bent, iedereen gebruikt. Ik zeg, wat? Ja, dat is 3MC. Echt, of je serieus? Gaat met bomen dansen, of... Ja. Joe, Kia en Niels Hero. Mam, ik moet echt eventjes mijn hart bij je luchten. Dat kan natuurlijk altijd, lieverd. Mijn hart staat altijd open voor jou. Dat is geheel wederzijds. Alles open bespreken is een must bij ons. Inderdaad, met deze moeder en dochter podcast zetten wij ook ons hart open voor jou. Nou, even een theetje doen en praten met ons harde bek. Ja, maar dan wel met takkenthee erbij, hè? Tuurlijk. Nieuwe aflevering. Nieuwe aflevering. Ja, ja, we zijn al best wel even onderweg, hè? Ja, want dit is nu de 9e aflevering. 10, ik ben 10. Oh, 10, zoiets. Oh, nou, we zijn een beetje de draad kwijt. Ja. Maar welkom. Welkom bij een nieuwe aflevering. Again. Ja. We hebben een pittige week achter de rug. Ja, we zijn terug van weg geweest. Ja. Voor ons. Niet voor jullie, maar voor ons. 5 dagen in Spanje geweest. Ja, voor niet iets leuks eigenlijk. Nee, het was geen vakantie per se, maar... Nee, we hebben natuurlijk tussentijds wel wat leuke momentjes proberen te creëren, maar mijn vader, die werd... Ik kreeg een telefoontje dat mijn vader echt heel erg slecht ging en ja, we moesten daardoor ook echt van naar Spanje, want we moesten afscheid van hem gaan nemen. En dat was pittig, dat is natuurlijk nooit leuk, dat is heel verdrietig. Nee. En ja, uiteindelijk op de dag dat we eigenlijk ook... weg wilde gaan, was hij uiteindelijk ook overleden. Ja, we hebben het eigenlijk nog net mee kunnen maken. Ja. Dus dat was allemaal even niet zo leuk. En voor de mensen die mijn vlogs kijken, die weten dit al een tijdje geleden. Want dit, wat we nu opnemen, komt later online. Weet je wanneer die online komt? We zijn natuurlijk onwijs vooruit aan het werken. Ja, ik heb het ergens genoteerd. Ik hou het allemaal bij. Maar je weet het dus, nu niet. Nee, het is wel ingewikkeld inderdaad. Ja. Maar man, dat vliegen, dat blijf ik maar een ding vinden af en toe. Hoor. We zijn ook allemaal weer verkouden geworden. Ja, toen ik op de heenweg, toen werd ik ook weer een beetje meer verkouden. En nu op de terug... met de terugvlucht werd ik ook weer verkouden. Ja. Komt gewoon allemaal snot in mijn neus. Het is niet leuk. Nee. Ja, maar je moet je ook voorstellen, zit je zo'n vliegtuig met al die mensen. Ja, bah. Die hebben allemaal niezen, hoesten, schilvers. Huidschilvers. Huh? Het is echt als je dat... Als je erover je moet er niet over nadenken, want dan krijg ik echt een beetje van dat, hoe heet het nou ook weer? Smetvrees? Smetvrees, ja. Ja, want het is echt een beetje viezig. Ja? Ja. Ja, maar als de zon ook naar binnen schijnt, zie je al dat shizzles vliegen. Shizzles? Ja. Is dat een nieuw woord voor jou? Shizzles. Wat is dat? Gewoon, shit? Ja, shit. Rare shit. Rare shit. Nou, rare shit door de lucht. Uh-huh. Ja, nee, ik vind dat... Ja. Maar op de terugvlucht zaten we wel naast een normaal persoon. Nou, dat zeg jij. Maar ik vond haar, ze was echt wel heel lief. Maar ik vond het wel iets irritant. Vertel. Twee dingen eigenlijk. Ik moet me toch even van mijn hart. Ik moet even, het zit nog diep, hè? Ja, ja. Want het, nou, hè, zit jij aan het raampje, ik in het midden en die vrouw dan naast mij. En zij had een telefoon zo schuin aan zo'n touwtje. En dat liet ze dan zo langs haar been, liet ze dat hangen. Prima natuurlijk, dat moet ze helemaal zelf weten. Maar dat telefoontje komt dan tegen mijn been aan. En bij iedere keer als hij bewoog met een bladzijde omslaan, bewoog het telefoontje. Oh, dat zou ik ook echt niet moeten hebben hoor. De hele tijd gaat dat langs mijn been, net als jouw been nu. Oh, ja, ik voelde al een vingertje tegen mijn knie. Ja, maar dat was, dat was niet het enige. Ze had ook voor haar, dus bij haar benen, had ze een papieren tas. Maar dat was nogal een brede. Yeah. En die papieren tas, die ging tegen mijn knie aan. Vervelend. Mijn helft ook, een soort. Ja, vond ik. En het kraakte ook de hele tijd. Ja, zulke personen moet ik echt niet naast me hebben in het vliegtuig. Maar dan ben ik helemaal gek. Dan zeg ik echt gewoon, mevrouw, dit is vervelend. Mevrouw, wilt u uw telefoon? Nee, wel? Dat doe je niet. Nee, dat doe je niet. Dat doe je niet, want dat heb ik ook niet gedaan. Ik voel me al helemaal beladen als ik gewoon aan iemand moet vragen van, ja, dan zit ik aan het raamkant. Ja. Ik moet naar de wc. Ja. En dan moeten er 2 mensen voor mij opstaan. Uit die stoel 2 keer in en uit. Ja. Omdat ik naar de wc moet. Dat voelt zo kut. Dus en dat zit ik ook van tevoren helemaal laten denken van... Oké, hoe ga ik... Ja, ik moet het nu wel zeggen. Ik ga het niet ophouden. Want ik moet nu naar de wc. Ik heb de oplossing. Nou.
Luier om. Ja, rot op. Weet je dat we dat vroeger nog wel eens deden? Toen waren we onderweg met de auto op vakantie. Toen hadden we luiers mee. Toen hadden we nog van die luiers mee. Oh, dat was luier van leven. Ik weet niet, maar toen moesten jullie zo nodig plassen. Jij en Ruby, allebei. Ja, maar dat hebben we één keer gedaan, hoor. Ik heb een idee. Jullie gaan allebei een luier omdoen van leven in. En dan laat je het gewoon gaan. Zij die luiers omgedaan, allebei. Op jullie hurken gaan zitten op de achterbank. En allebei... Het lekt niet. Ik zeg, ja, je moet toch nodig plassen? Ga dan. Ja, maar dat klopt gewoon niet in je hoofd. En dan komt dat er gewoon niet uit. Nee, dat gaat niet. Uiteindelijk was het wel gelukt. Ja? Uiteindelijk hebben jullie geplast in de luier. Nou, ik weet ook nog dat we gewoon langs de weg gewoon lekker gingen. Maar dan zijn we gewoon aan het plassen. Dan zijn wij daarmee bezig, in de bosjes. En dan vind jij of papa het leuk om even de camera erbij te pakken en foto's te maken. Ja. Dus wij... Vroeger met zo'n fotodocentje. En wij hebben nu in zo'n fotoboek zien wij gewoon onszelf gewoon lekker in de bosjes staan plassen. Ja. Wat welke vakantie was dat? Frankrijk of Oostenrijk of zo. Oostenrijk was dat volgens mij. Hè? Ja. Nou, maakt ook niet uit. Maar dat was leuk. Was even grappig. Maar hoe kom je op? Oh ja, luier in het vliegtuig. Ja, geen idee. Nee, ik heb die vrouw natuurlijk helemaal niet gevraagd of ze dat weg wilde halen. Want ze zat helemaal lekker in haar sasje. Ze was lekker aan het lezen. Het was een heel lief vrouwtje ook. Ik had helemaal geen last van haar op zich. Maar van die twee dingen dan weer wel. Ja. Maar ik denk, ach, hè, verstand op nul. Maar op het laatst kon ik het toch niet meer verdragen. Ik werd niet lekker. Ik kreeg kiespijn. Ja. Toen dacht ik van, en nu doe ik mijn jas ertussen. Zo, nou ben ik klaar. Dus dat had ik even gedaan. En toen viel het allemaal weer. En toen waren we er ook bijna. Toen ging ik alweer landen. Dus ik moet niet mouwen. Nee, gewoon bek dicht. Gewoon bek dicht houden en verstand op nul. Hartig gedoe. Hartig gedoe. We gaan naar het hartig gedoe, jongens. Hi Kia en Ilse. Ik heb in een kliniek gezeten. Deze kliniek heet Yes We Can. Ik zat hier voor drugs, alcohol en seksverslaving. Okay. Elke keer als er iets is wat mij doet terugdenken aan de kliniek, vertel ik dat tegen mijn vriendinnen. Zij accepteren niet dat ik in de kliniek heb gezeten en vinden dit raar. Ik heb niet het gevoel dat ze mij steunen in mijn herstel. Nu ik veel meer zelfliefde heb, kijken ze naar mij op en willen ze niet meer met mij omgaan. Hebben jullie tips? Wauw. Ja. En ze weet, het is een anoniem, denk ik, want ik neem aan dat je niet zo graag je naam vertelt. We hebben veel anoniempjes wel, hè? Ja, maar... Ik snap het wel. Ik zou ook met een best wel een beladen verhaal... zou ik ook wel anoniem willen zijn... Ja, als dat helemaal wordt besproken, hoor. Ja, dat snap ik ook wel, hoor. Dat accepteren wij ook natuurlijk gewoon. Mm-hmm. Maar jeetje, wat een verhaal. Zo, alcohol, best wel drugs en seks verslaafd? Ja. Wauw. Ben jij ooit verslaafd geweest aan iets? Ik? Chocola? Nog steeds kom ik ook niet vanaf. Ik loop kliniek na kliniek, maar ik kom er niet vanaf. Maar ik steun je wel, hè? De kliniek waar ik in zat was de Tony Chocoloni. Nee. Ik zit nu te bagatelliseren. Nee, even serieus. Dit is natuurlijk best wel heftig. Want dan heb je denkt vriendinnen te hebben. Mm-hmm. Maar bij dit soort situaties... Door dik en dun horen ze je gewoon er voor je te zijn. Maar bij dit soort situaties leer je je echte vrienden kennen. Dat zeker. En dan zal je zien dat je er niet veel hebt. Mm-hmm. Want dan denken zij, lastig. Nee, of ouders kunnen ook zeggen van... ik wil niet meer dat je met diegene omgaat. Dat kan natuurlijk ook, hè? Ja. En we weten natuurlijk alleen maar haar verhaaltje nu. Maar je weet niet wat er allemaal omheen is gebeurd. Want hoe heeft zij zich gedragen ten opzichte van de vriendinnen? Is ze zich daarvan bewust? Ja. Hebben ze dat naar elkaar uitgesproken? Door de drugs en de alcohol, hoe ze misschien... Want je verandert wel, hè? Je bent onder invloed. Dat zeker weten. Je bent niet meer helder, je bent gewoon anders en je gedraagt je dan misschien ook anders. En op dat moment heb je dat niet in de gaten en dan ga je natuurlijk afkicken. Je gaat naar zo'n kliniek, je hebt gesprek na gesprek en dan kom je weer terug en dan denk je, hi vriendinnen. Ja, en dan kunnen die vriendinnen denken van, wat denk jij met je bek? Nu weer vrolijk terugkomen terwijl je dit en dit en dit hebt Dat kan, dus dat weten wij niet. Dat misschien heeft diegene de vriendinnen wel heel erg in de steek gelaten of echt laten vallen en barsten is diegene er ook nooit voor hun geweest dat zij nu denken van ja. Maar als het echt vriendinnen zijn, dan dan is het wel natuurlijk echt wel heel naar dat ze je dan laten barsten. Want dan heb je ze juist eigenlijk heel hard nodig. Heel hard nodig, inderdaad. Voor je herstel, om op het rechte pad te blijven. Mm-hmm. Om weer niet die terugval te krijgen. Om weer te relativeren bij je vriendinnen waar je staat. Waar je staat, ja. En dat je nog juist dat vertrouwen kan voelen bij mensen.
Het lijkt me heel moeilijk dit, hoor. Ja, dan ga je je wel alleen voelen, ja, denk ik. Dat denk ik ook. Want je bent eigenlijk zo hard aan het werken voor jezelf en dan word je zo gelaten eigenlijk. Maar weet je waar ik me dan ook een beetje afvraag? Hoe komt zij tot die verslavingen? Alcohol, drugs en seks. Op welk pad kwam zij? Hoe komt zij op dat pad? Hoe is ze op dat pad gekomen? Door wat? Ja, wat je komt er in aanraking mee. Je krijgt dopamine van. En dat je wilt alleen maar op dat level blijven. En dan wil je alleen maar meer. Jawel, maar kijk. Je hebt dan toch mensen om je heen die dan zeggen van... joh, kijk uit, voorzicht. Dit zijn de gevolgen. Dit, dat, zo, ouders. Heeft het wel aan de ouders verteld? Uiteindelijk heeft ze het aan de ouders moeten vertellen. Want anders kom je het in de kliniek. Ik weet ook niet hoe oud zij is. Dat is ook lastig. Nee, dat weet ik niet. Misschien woont ze helemaal niet meer thuis. En weten de ouders misschien het helemaal niet. Ja, we weten eigenlijk vrij weinig daarom is het moeilijk. Maar het is gewoon zo'n verslaving. Dat is gewoon een stemmetje in je hoofd dat je denkt dat je het nodig hebt. En dat wordt dan steeds erger. Het stapelt zich op en dan zit je, ja. Ben jij seksverslaafd? Nee. Noet-noet verslaafd? Nee. Ik ben niet echt verslaafd. En ik ben ook niet verslavend gevoelig. Nee. Heb jij wel eens drugs gebruikt? Nee. Tuurlijk niet. Ik ben braaf. Jij bent heel braaf? Tuurlijk. Jij gaat nu echt heel eerlijk zijn? Nee. Ik wil net zeggen. Wij weten dat jullie drugs hebben gebruikt. Ja, maar daar zijn wij heel open hier. Ja, we gaan open praten en dan doen we dat ook, hè? Ja. Ja. Heb jij wel eens drugs gebruikt? We gaan heel even nog bij jullie blijven. We gaan zo meteen naar mij. We gaan niet gelijk switchen. Spannend. Nee, maar inderdaad. Ruby begon daar natuurlijk ooit een keer mee met dat te vertellen. En dat was dan natuurlijk veel later dan dat ze het gebruikt had. Ja, zij durfde dat niet te vertellen aan jullie, hoor. Nee, had ze wel aan jou verteld. Ja. Nou, in het begin ook niet, hoor. Nee. Dat ze was eerst echt voor dezelf en met de vriendinnen. Ja. En dat vond ik echt wel heel erg. Ten eerste van dat ze het niet vertelt. Dat vond ik eigenlijk nog het ergste. Dat vond ik echt het ergste. Dat ze niet gewoon dat liegen eigenlijk. Nou, verborgen houden inderdaad. Niet, want wij vertrouwden haar. We hadden niet zo, we wisten natuurlijk wel dat ze alcohol dronk met uitgaan. Maar we wisten niet dat ze wel eens drugs had gebruikt. Nou, toen ging ze het keertje vertellen. Nou, echt, jongen. Die werden echt boos. Die waren echt teleurgesteld. Maar ook omdat je gewoon denkt, drugs. Ja, drugs is echt fuck. Van... Nee, dat is echt een dikke no-go. Dat kan niet. Nee, niet mijn kind. Totdat jullie... Maar jullie wisten er ook niks van. Nee, we wisten niks van. Maar ze gingen het op een gegeven moment wel uitleggen. Maar eerst was ik boos. Waren we boos. Of Ruby, even. Ja, ik ook. Fuck. Ik dacht ook van, wat doe jij, meid? Ja. Doe eens normaal. Doe normaal, man. Wat denk jij? Maar zij is ook wel de eerste. Zij krijgt ook het zwaarste verduren ook, hè? Ze is gewoon de oudste. Maar toen ging ze toch wel uitleggen en toen ging ze ons vertellen. Hele gesprekken heb ik, ach man, hele gesprekken hier over tafel geweest met anderen er ook bij. Van joh, ga maar eens eventjes goed opzoeken. Dat eigenlijk alcohol is eigenlijk slechter dan drugs. Ligt eraan wat voor drugs, hè? Laat ik het even opstellen. Tuurlijk. Dat is natuurlijk maar wat wij dan af en toe eens gebruiken. Ja. Dat veel milder is dan alcohol. Maar alcohol wordt gedoogd. Dat wordt geaccepteerd. Ja. Nou, vanaf 18 jaar natuurlijk ook wel. Voilà. Daar zit ook nog wel een dingetje aan vast. Maar drugs natuurlijk niet. Maar als je het op gaat zoeken... Ga maar eens kijken in het rijtje van drugs en alcohol. En het hele rijtje. Ga het maar eens opzoeken. Mm-hmm. Dan zie je dat alcohol eigenlijk vele malen slechter is. Klopt. Nou, toen we dat eenmaal wisten, dachten we van... Oh, oké. Toen werden wij natuurlijk wel wat milder. Mm-hmm. Niet dat we het heel leuk vonden, maar we werden wel wat milder. Ja, jullie accepteerden al een beetje van... Oké, af en toe... Ja, en toen kwam dat om de hoek kijken. Hey. Vonden we natuurlijk ook niet leuk, maar oké. Ja, ik wilde het proberen. En je was nieuwsgierig. Dit ging dan de eerste keer... Wat ik als eerste heb geprobeerd, dat is ecstasy. Daar ging het om. Ja. En dat had ik voor het eerst geprobeerd. Tijdens een festival was nee, dat, nee. De eerste keer was bij Claudia thuis met Ruby samen. En toen hebben we eigenlijk de hele avond / nacht gewandeld, gelopen. En alles was leuk. Maar wat gebeurt er dan als je dat gebruikt? Nou, de eerste keer was wel, dan weet je niet wat je overkomt. En dan is alles echt helemaal geweldig. En ik hoorde van een vriendin van mij van, ik heb het een keertje gebruikt en ik vind, dan ga je gewoon knuffelen. Je vindt iedereen lief. Je vindt iedereen lief en je komt echt op
diepe gesprekken. Echt dat je denkt van wow. Echt, het gaat echt gewoon zo diep dat je... Ruby en ik hadden echt diepe gesprekken. En we hebben elkaar daardoor, eigenlijk door de druk, zijn we nog meer naar elkaar toegegroeid. Omdat we zoveel... Bizar, ja, eigenlijk. Omdat we zo erg open, nog meer open waren dan dat we eigenlijk al waren. En ja, we konden zoveel nog meer delen met elkaar. Maar dat was echt ook heel bijzonder. En op zo'n moment, op die avond, zagen we ook een vallende ster. Ach. Dus dat was allemaal eigenlijk heel bijzonder. Heel mooi en dus. Je was heel leuk. Het was heel mooi. En, ja, maar ben je helder? Ja. En wat is dan het verschil met als je dan ecstasy gebruikt op zo'n avond? Want in je ecstasy, jullie hebben mij ook uitgelegd dat je niet gelijk een hele pil moet nemen. Nee, we begonnen met een kwartje. Ja, en dan later doe je nog een kwartje. En dan, ja, dat voel je vanzelf wel als het een beetje minder wordt als je er weer uitwerkt. Dan... En hoeveel tijd bestek hebben we het dan over? Ja, dat is per persoon verschillend. Okay. Ik weet het niet meer eigenlijk. Maar jullie hielden elkaar wel heel erg in de gaten. Van hé, hey, laten we wel eventjes goed. En je drinkt dan alcohol of drink je dan water? Nee, dan drink je wel water. Tenminste, ja. Ik drink water. Ja. Ik hoef geen alcohol daarbij nog eens. Nee. Nee. Maar het is gewoon... Doen mensen dat wel? Ecstasy met alcohol drinken? Dat weet ik niet. Ecstasy met alcohol weet ik niet. Mm. Maar ja, je voelt je eigenlijk gewoon heel vrij en open en... Je hebt geen schaamte. Eigenlijk hetzelfde gevoel wat je dan bij alcohol krijgt, maar dan gewoon helder. Ja, want van alcohol word je uiteindelijk een beetje lalala. En je wordt een beetje moe en lacherig. En je raakt de controle kwijt. Ja, en je vergeet alles ook. Je vergeet stukjes. Dat heb ik maar weer gemerkt met carnaval. Jeez. Ben ik gewoon weer stukjes kwijtgeraakt. Ja. Ik vond het wel heel erg leuk, ik hoor. Vond het ook en wij drinken leuk. Niet eens veel. Nee, echt niet gewoon. Mee. Maar wij zijn ook geen drinkers. Nee, echt we niet. Kunnen dat niet aan. Wij zijn muntthee-drinkers. En ik ben pas 19 en ik kan het niet aan. Daar zijn de meningen denk ik van anderen wel over verdeeld. Ja, sommigen die kunnen gewoon tanken. Mij niet bellen. Nee. Niet. Nee, maar ja, ik moest daar wel heel erg aan wennen. En vooral ook toen jij natuurlijk dat ook een keertje had gedaan. En uiteindelijk zijn we het wel gaan accepteren. Want ze gingen ons natuurlijk uitleggen. En toen hebben we natuurlijk allemaal een beetje hier en daar gekeken en gedaan. Ja, ze zegt, mam, luister, als je op een festival bent, iedereen gebruikt. Ik zeg, wat? Maar waar het ook zo bleu als het maar zijn kan. Ik zeg, iedereen? Ja, ze zegt, als jij mensen ziet met een zonnebril en een flesje water, dan kan je er donder op zeggen dat ze gewoon wat op hebben. Dat ze drugs gebruiken. Ik zeg, meen je dat nou? Ze zegt, ja, 100%. Ik zeg, oh, oké. Nou, nu moet ik ook wel eigenlijk een beetje lachen, want heel veel ouders weten dit niet. Nee. Weten dit gewoon echt die hebben niet. Nog steeds bij drugs gewoon, nee, dat is een no-go. Nee, dat kan nee, echt maar ook niet. Gewoon dat ouders, net als wij, eigenlijk dachten van, nee, dat doen mijn kinderen niet. Mm-hmm. Ja. Ik heb mensen gesproken. Ze zeiden van, oh, doen jouw kinderen niet? Ik zou, nou ja, maar ik wist eigenlijk van een van de kinderen, van de mensen die wij dan kennen, wist ik, want die had het mijzelf verteld, dat diegene wel dus gebruikt. Mm-hmm. En, gewoon stiekem. En toen waren wij met die ouders in gesprek. Ik zeg, ja, nee, ja, weet je. Oh, echt? Oh, allebei, hè? Zowel vader als moeder. Oh, nee, dat doen onze kinderen niet. Nee hoor, dat doen onze kinderen niet. En ik had iets van, ja, oh, je moest eens dus weten. En ik zei, nou, weet je, als jij foto's van hun ziet, hebben ze jou, als ze jou foto's sturen met een zonnebril op en een flesje in de hand, kan je er donder op zeggen, want ik heb echt van Ruby natuurlijk, weet ik dat, dat ze dus eigenlijk wat gebruikt hebben. Mm. Nee hoor, nee. Maar gaandeweg ging ze, nou, ik ga toch eens eventjes kijken wat voor foto's zijn. Want ze hebben wel foto's gestuurd. Dus nou, ga maar kijken. En ja hoor. Een foto met allemaal hartstikke leuk, maar ze hadden allemaal zonnebril, ze allemaal flesje water in de hand. Ik zeg, nee hoor. En nog bijvoorbeeld, nee hoor, dat doen onze kinderen niet. Ik moest echt zo lachen. Ik kinderen durven het gewoon niet tegen ouders te zeggen. Ja, maar omdat de ouders gewoon denken van nee, dat is mag no niet. Go. Dat het is gewoon no eerst een taboe op eigenlijk. Ja. En daarom durven kinderen het niet tegen hun ouders te vertellen. Wat ik snap hoor. Ja. Maar ik kan me dat zelf gewoon niet voorstellen. Nee. Want ja, wij vertellen. Ja, nu, maar Ruby durft het in eerste instantie nee, ook niet. Maar hè? Voor mij. Ja, voor jou. Ja, jij bent natuurlijk sowieso. Ik kan sowieso niks verborgen houden voor jullie. Ik nee. zeg alles. Ja. Ja, nee, ik kan niet liegen. Nee. En als ik iets heb gedaan, ja, dat kan ik niet voor me houden. Want dat voelt niet goed. Nee, maar daar ben ik wel heel blij mee natuurlijk. Maar dat kan echt niet iedereen. Nee.
Maar ecstasy, maar daar heb je op een gegeven moment wel een slechte ervaring mee gehad. Omdat jij toen best wel een downperiode hebt gezeten. Daarna heb waarbij je dat niet goed heeft uitgepakt. Want toen kreeg je echt wel niet alleen een dip dinsdag, maar een dip week. Een dip dinsdag? Een dinsdagdip. Ja. Sorry. Ja, die dinsdagdip, die duurde maar bij mij. En op een gegeven moment dacht ik van, nou, sorry hoor, maar dit is echt niet oké. Ik kap met dit spul. Want het was voor mij gewoon niet echt chill. Dus ik dacht van, nou, dat laat ik lekker zitten. Dat ga ik niet meer doen. Nee. Maar de eerste paar keren dat ik dat had gedaan, ook toen op een gegeven moment op festivals had ik dat ook gedaan met Ruby en Klauw. En dat was, het was wel echt heel erg leuk. Je bent echt in een soort van andere wereld en alles is leuk. Dus daar, ik heb er wel echt van genoten. Dus ik vond het echt wel, ik vind het sowieso beter dan alcohol. Ja. Maar gewoon die dinsdag, maar nu, dan heb ik het er niet voor over. Nee, dat snap ik. Maar jullie zijn op een gegeven moment ook iets anders gaan gebruiken dan ecstasy. En dat is iets, dat miauw. Heet miauw. Ja. En dat is, wat is dat voor iets? Ja, dat is 3MC en dat doe je eigenlijk door je neus. Dat klinkt heel dat heftig. Dat klinkt zo heftig. Dat is dus eigenlijk een soort van snuiven, hè? Ja, dat klinkt heftig. Ja. Oh, toen we dat hoorden, vond ik het ook zo heftig. Maar ze bleven, ja, maar mam en pap, jullie moeten dat ook een keertje doen, want dat is leuk. En nee, dat gaan we echt niet doen. Wat denk jij? Nee. Nou, met oud en nieuw, dan gingen de bitterballen niet rond. Nee hoor, daar gingen de sleutelpuntjes rond. Nee, maar luister even terug naar dat stukje dat jullie tegen ons zeiden van, ja, maar dan moet je het ook gebruiken. En wij keken elkaar van, ja, dat gaan we toch niet doen. Tot het moment dat we dachten van, moeten we het niet eens gewoon proberen om te weten wat het is? Maar dat was een drempel. Dat gingen we dus nog even niet doen. Maar er kwam een moment, dat was met de Gay Pride toen. Toen dachten we van, oké, nu gaan we. Je haalt je neus op. Nu gaan we het een keertje proberen. En zij vonden me dat toch geweldig. Ah! En Ruby, stop poederen, je moeder! Ja, maar we vonden het kapot eng. Maar ik heb het dus nu zelf ook een keertje gedaan. En vertel, hoe vond je het? Ik deed het dus in combinatie met een klein beetje alcohol. Want we hadden een flesje bij ons, maar dat was eigenlijk heel weinig. Maar inderdaad, je voelt je heel erg euforisch. Euforisch, inderdaad. En je bent heel helder. En je kijkt puur naar wat je wilt zien. En waar dat met in de Gay Pride. Nou, ik keek echt. Ik vond alles leuk. En ik vond iedereen aardig. En je voelt je echt zat ook gewoon in een hele fijne stemming. Ja, ik zat ook echt gewoon in mijn hele dance moves. En daar kan je. Ja, ik kan me sowieso in mijn eigen wereld zijn. Ook al heb ik niks op, dan kan ik ook gewoon lekker dansen. Maar met dat dan is niks ook om je heen. Dan ben je echt zo erg in je eigen wereld. En ja, heerlijk. Ja. Ik heb het eigenlijk echt al heel lang niet meer gedaan. Eigenlijk. Nee, maar even terug naar de Gay Pride toen. Ik vond het echt wel heel leuk. En papa vond het ook heel erg leuk. Want die vond het ook hartstikke eng om dat een keer te doen. Maar ja, we gingen jullie maar volgen. Van, nou, wat is dit dan? Wat doen jullie dan? En wij wilden zelf ervaren. Wat voelen wij dan? Nou, we hebben het inderdaad ervaren dat je heel helder blijft. Als je je eigen helemaal klemzuipt, dan ben je stukken kwijt. En dan loop je maar te lallen en je moet kotsen en je moet dit en dat. En dat zie je die dag ook gebeuren. En dat is echt wel ruk. Maar dit niet. Dus ja, ik moet bekennen. En heel veel mensen zullen waarschijnlijk denken van, deze vrouw die spoort niet. Dat klopt misschien, maar ja, we hebben het zelf ook mogen ervaren. Ja, sorry, maar hallo, het is toch je eigen leven? Je bepaalt toch zelf wat je doet? Zeker. Ik bepaal ook zeker zelf wat ik doe. Je moet jezelf de slingers ophangen, toch? Ja, je moet zelf wat maken. Je moet zelf van je leven een feestje maken. Je moet zelf de slingers ophangen. Ja, vind ik wel. Het is eigenlijk zo, je leven is een feestje, maar je moet zelf de slingers ophangen. Ja. Zo, douw ze eruit. Vind ik wel. Want, kijk, als jij er gewoon lekker nieuwsgierig naar bent en je vindt het leuk om af en toe iets te doen, superleuk. Maar als het dus omslaat in een verslaving, dat vind ik dan, en dat je denkt dat je het nodig hebt, dan moet je gaan oppassen. Ja. En ik heb dat voor mezelf nooit ervaren. Ik ben niet verslavingsgevoelig en ik denk ook niet van, oh, ik heb dit echt nodig. Een feestje nuchter vind ik ook helemaal leuk.
Dat hadden we ook laatst. Lekker nuchter. Prima. Nou, ook hartstikke leuk. Ik vind het ook wel leuk van ons. Want wij zijn geen drinkers. We drinken dan een keer met een feestje. Of met carnaval in dit geval. Hartstikke leuk. Prima. Nou, een keertje dus dat gebruikt. Met oud en nieuw een keertje gebruikt. Een keertje met oud en nieuw. Dat we niet dronken waren. Maar gewoon miauw hadden gesnoven. Klinkt allemaal zo heftig. Ik denk echt zoiets van... Oh, wat zeg ik als moeder? Ja, oh, het is echt zo... Ik vind het nog steeds wel heftig. Mm-hmm. Dat moet ik echt wel zeggen. En ik doe het ook niet graag nog een keer. Dat heb ik wel ook wel bedacht voor mezelf. Ben je er even zat mee? Nou, meer omdat het... als je erin gaat verdiepen... dan kom je er ook achter dat deze vorm dan, miauw, een softdrugs is. Alleen... we zijn zelf de proefkonijnen. Mm-hmm. En dat vind ik eigenlijk niet zo'n fijn idee. Dus dan word ik er altijd een beetje bang van. En dan denk ik, nee, maar nu, dat gaan nu we niet doen. Nu kap ik daarmee. Snap ik wel. Ik zou ecstasy nog wel een keertje willen proberen met een festival. Ja, dat heb je nog nooit gedaan. Nee, hè? Nog nooit gedaan. Nee. En dan wil ik echt dat mijn vriendin meegaat. Mm-hmm. Ze komt ervan nou, deze zomer. Maar deze zomer wil ik het echt een keertje gaan proberen. Want dan wil ik ervaren wat het is. Dit is ook raar, want dit laten we ook nooit zien in de vlogs. Want zeker niet. Ik ben wel eens naar festivals geweest, maar ik laat dat nooit zien. Nee, ja, dat is toch iets wat je... Ja. Een soort privé wel. Ja, want je weet toch dat er hele verschillende reacties komen. Maar dat weten we nu met deze podcast ook, ja. Wat krijgen wij veel over ons heen met deze podcast gewoon. Heel veel positief, echt heel veel positief. Maar heel veel positief. Ook echt soms wel... Sorry, boertje. Soms ook echt wel negatief dat je denkt van... Oh ja, maar die mensen die onze situatie niet kennen van onze band, moeder en dochter, die denken echt van, wat vertellen zij tegen elkaar? Maar dat had ik ook al op de middelbare school, dat mensen dachten van, waar vertel jij dat echt aan je moeder? Ik zeg, ja. Dat snappen ze niet. Dat doe ik. Maar ook mensen die het ook zo vertellen aan hun ouders precies, of dat moeder. Lees ik ook. Of wat. Ja, je leest echt hele verschillende berichten. Ja, klopt. Echt niet normaal. Vooral de aflevering over... waar ging het over? Over seks. In ieder geval... Dat jij dingen vertelde, ik dingen vertelde. Dat ze echt van, nee, die moeder, dat vertelt ze aan de moeder. Dat kan echt niet. En niet normaal veel reacties gehad. Ja. Echt niet maar normaal. Sorry, ik ben gewoon een open boek en ik vertel alles in detail tegen mama. Ja, dat doe ik. Ja. Zullen we even naar, in plaats van een dilemma, een vraag. Ja, we gaan over naar vragen in plaats van dilemma's. Zal ik hem maar even doen? Ja. Het zijn even kleine lettertjes, je bent moe. Ja. Moe ook, gewoon. Hoe kan ik omgaan met sociale situaties waarin alcohol een grote rol speelt, zoals feestjes of sociale bijeenkomsten? Ja, dat is heel moeilijk. Hoezo? Voor mij niet, maar voor haar wel. Ja, snap je? Voor haar is dat dus heel lastig. Maar dat is een vraag voor ons. Oh, is een vraag voor ons. Nou, gewoon niet doen. Nee. Ik ben ook blij met munthee, hoor. Als ik wil drinken, vanavond heb ik er zin in, dan doe ik dat. Met een hapje en een drankje, gezellig met mensen die dat ook dan doen. Mm-hmm. En joh, ik ben ook prima met munthee. Ja. Of ja, water, of ginger ale, ook prima. Ik heb gemerkt ook gewoon dat ik als ik op een feestje ben... Ja, ik heb ook niet alcohol of drugs nodig om het leuk te hebben. Want wel om lekker te dansen, dat vind ik leuk. Ja, want laatst met die release party van Jannes. Vond ik hartstikke leuk. Ik had geen druppel gedronken. We hadden gewoon ginger ale had ik op. Ik had zat aan het water. Ja, aan het water. En dan roep je dat wel een wijntje op dan. We hebben een superleuke avond gehad. Super gezellig. Mm-hmm. Ik heb echt geen alcohol nodig. Nee, maar ik dacht altijd van... Ja, maar als ik geen alcohol drink... dan ben ik sociaal heel awkward op feestjes. Maar dat is helemaal niet. Voor mijzelf, ja, ik denk van, dat boeien. Gewoon je mindset. Gewoon lekker genieten van de mensen. Maar ik ben ook gewoon lekker mezelf. En ik ben lekker met de mensen waar ik het leuk mee heb dan. En dan vind ik het allemaal heel gezellig. Maar voor mensen die dus die verslaafd zijn geweest, is het wel heel moeilijk. Dat snap ik. Want die kunnen een ontzettende terugval krijgen. Ja, omdat ze iedereen om hen heen die drinkt of die gebruikt. En dan mag jij niet. En dan... Maar eigenlijk is het dan heel fijn dat je mensen om je heen hebt die zeggen van, we gaan vanavond gewoon even heel erg sterk We gaan zijn. Met jou meedoen. Ja, ja die achter je staan. Maar ja, dat gebeurt niet heel veel. Maar dat zijn ze natuurlijk niet verplicht. Nee. Dat kun je ze ook niet verplichten. Maar dat zou voor diegene dan wel heel fijn zijn. Mm-hmm. Maar jeetje, ja, lastig. Ja, ik ken het gevoel niet. Ik ook dat niet. Dat je verslaafd ergens. Ja, chocola. Daar kan ik ook niet vanaf blijven. Ja, dan is gewoon... Daar moet ik je ziet het, je wordt geprikkeld. Je denkt, ja, in mijn mond die chocola. Lekker. Mm. Ja.
En dat is dus ook met alcohol of drugs als je er verslaafd aan bent. Ja, gewoon, maar gewoon, ik denk dat het natuurlijk met alcohol en drugs natuurlijk is dat ze in een bepaalde extase komen. In een bepaald gevoel dat ze eigenlijk zo min mogelijk willen voelen. Ze willen zich blij voelen en niet zoveel willen nadenken. Want mensen die met die ADHD hebben of ADD hebben, daar gebeurt van alles in het hoofd. Ja, en dan is het even... Of overprikkeld, hè, dat je hoogsensitief bent, dat je gewoon dat niet wil voelen. Je wil niet nadenken en dan hup, dan grijp je daarnaar, omdat dat dan een relaxed gevoel geeft. Nou, ik moet zeggen, toen ik niet zo lekker in mijn vel zat en dan af en toe dacht ik van, nou, ik ga gewoon mee naar een festival. Ik ga er even uit. Misschien is het juist wel leuk. Maar ik merkte eigenlijk, ook al had ik dan Miauw in dit geval op, dat ik eigenlijk nog steeds gestrest was. En nog steeds dat ik niet van kon genieten. Ik was met alles bezig. En het werkte juist niet op een chille manier. Nee. Waardoor ik echt dacht, nee. Nee. Dit is even niet fijn. Nee, snap ik. Dus nee, je moet... daarom heb ik het eigenlijk ook even een tijdje helemaal niet gedaan. Nee. Want ik denk... Even ik knap kalm, van je hoor. En ik ben ook blij dat jullie dat niet hebben. Daar ben ik echt heel blij mee. Mm-hmm. Ja, ik ook. Want ja, ik ben ook blij dat ik niet elk weekend helemaal naar de tering ga. Want... Ja, dat zijn veel mensen die hebben dat wel, hè. Vooral jonge lui. Ja, ja, dat trek ik niet. Maar dan moet... Als ik in het weekend naar de tering ga, dan moet ik die hele week bijkomen en dan ga je dat weekend weer. Nou, ja, dan... En je krijgt pukkels van alcohol. Ja, nou, dan heb ik geen leven meer hoor. Dat kan niet. Nee. Oké, tweede vraag. Waarom kunnen mensen jaloers zijn op anderen die zelfverzekerd en in hun kracht staan? Wat maakt zelfvertrouwen zo bedreigend voor sommigen? Nou, dat is voor mij ook een vraag. Oh. Wij kennen genoeg mensen om ons heen die ons dat gevoel geven. Maar dit vind ik ook zo vervelend. Dan denk ik van, je waardeer dan of heb respect voor iemand die zelfverzekerd is en die gewoon zijn ding doet of zo. Ja. Nee, maar dat begrijp ik ook niet. Nee, want zij zegt nu, anoniem zegt, ik sta nu in mijn kracht, ik ben nu zelfverzekerd. En ik heb nu het gevoel dat ze niet meer met mij om willen gaan omdat ze jaloers zijn of zo. Ja. Van door mijn zelfzekerheid. Ja, of ja, dat schrikt af waarschijnlijk. Of ze is niet meer diezelfde meid die ze toen misschien leuk vonden. En nu denken van, oh, ze is wel heel erg veranderd. Je weet het niet. Waarom? Maar ik zou zeggen, blijf wel absoluut in je kracht. Ja, maar waarom is het een bedreiging? Voor sommigen, als iemand zelfverzekerd is. Nou ja, omdat anderen zich onzeker voelen. Dan kan iemand die heel zelfverzekerd is dus een bedreiging zijn. Ja, maar waarom? Ja, dat vraagt me ook af. Ja, dat gebeurt. Snap ik ook niet. Ik vind het vervelend. Ja, is het ook. Laat iedereen gewoon lekker in hun eigen waarde. En ja. Ik merk het ook, want dan als ik gewoon mijn ding doe en ik ben gewoon lekker bezig met... waar ik mee bezig ben, op plekken waar ik dan kom, dan kan ik soms echt gewoon neerbuigende blikken krijgen van mensen. Dat ik denk van, hoezo? Of zo. En ik probeer dan om te denken, oh, ze vinden het gewoon leuk en ja, prima. Tuurlijk. Maar ja, je voelt gewoon die energie. Mm-hmm. Ja, sorry, maar ik ben gewoon gevoelig voor energie en dan voel ik het gewoon. Je bent hoogsensitief, dus dan voel je dat heel snel. Ja, ik heb het natuurlijk ook allemaal wel door. Ik heb mensen wel heel snel door. Ja. Alleen, ik laat het gewoon. Ik doe er niks mee. Nee, ik ook denk niet. Gewoon bij mezelf, oké, dit, dat, zo. En dan blijf ik gewoon positief en denk ik, ja, ik doe wel gewoon mijn ding. Ja, het heeft ook geen zin om daar energie in te steken. Maar het kan zo'n persoon die dan jaloers is zo erg veranderen op een negatieve manier dat ik denk van... Kijk, jaloezie, je hebt twee vormen van jaloezie, denk ik. Een vorm van afgunst, hè, dat je jaloezie, echt jaloers bent dat je diegene allemaal niet gunt. Mm-hmm. Of gewoon jaloers van, oh, maar dat zou ik ook willen. Dat is leuk, dat is mooi, wauw. Ja, maar dat is toch maar hoe iedereen moet denken. Gewoon. Ja, maar dan dat je wel blij bent voor de ander. Ja. Dat laatste, dat heb ik. Ik ben altijd wel blij of, voor de ander dan. Of als je iemand ziet waarvan je denkt van wow, dat je gebruikt dat dan als kracht waar je naartoe wilt werken voor jezelf. Ja. Van oh, dat zou ik ook willen en daarvoor ga ik ook werken. En observeer dan op een positieve manier. En zie het als een voorbeeld of zo. En zie het als een voorbeeld inderdaad. Ja. Maar ga niet... het een ander misgunnen. En acties... hoe zeg je dat? Vervelende reacties geven, zeg maar. Ja, ga niet die sfeer zo erg vernielen, omdat jij je onzeker gaat voelen door een zelfverzekerd persoon. Ja.
Ja, weet je, mensen hebben gewoon nog echt heel veel te leren. Elke dag. Wij ook. En dat zijn processen. Mm-hmm. Dat zijn de lessen die je krijgt in het leven. En de een die pakt het heel goed op door middel van zelfreflectie. En een ander die heeft oogkleppen op en die denkt van, nou nee, het ligt altijd op een ander. Dit is mijn waarheid. Mijn waarheid is gewoon waar. En dat klopt. Ja, die blijft in zijn eigen waarheid. En die zal ook niet leren en die zal ook niet veranderen. Maar ja, ik weet niet of je dan gelukkig bent. Ik ben juist blij dat ik wat dingen leer en dat ik naar mezelf durf te kijken. En jullie zeggen ook wel eens dingen tegen ons van, nou, dit of dat. Dan denk ik, oh, nou, misschien je hebt een punt, dan ga ik mee aan de slag. Mm-hmm. Ik vind het dan altijd wel fijn om dat ook wel, om ook eens naar jezelf te kijken. Want je denkt dat je misschien dingen goed doet, maar als een ander dat anders over denkt, vooral in het gezin merken we natuurlijk omdat we heel dicht bij elkaar zijn, dan vind ik het wel belangrijk dat je ook naar jezelf durft te kijken. Zeker. En ik vind het ook heel belangrijk om complimenten te geven aan een ander. Ja, daar je kan iemand daar zo'n opleving geven. Of blij zijn voor een ander. En het waarderen als iemand moeite voor je doet. Vind ik echt allemaal heel belangrijk. Niet vanzelfsprekend. Het is allemaal niet zo vanzelfsprekend, nee, hoor. Maar sommige mensen doen soms van wel, hoor. Ja, dat het wel vanzelfsprekend. En dan denk ik van, graag gedaan, hè. Dat ik dat voor je heb gedaan. Nou, denk ik van, een bedankje. Ja, dat is toch niet hele moeilijk. Kleine moeite. De kleine dingen, echt. Ja. Nou, sommige mensen doen dat niet. Die kunnen dat ook niet. Maar die dat komt ook niet in op. Nee. En dan denk ik, oké. Ja. En van wij die zijn niet van hetzelfde niveau. Nee, precies. En van die mensen moet je ver weg blijven. Ja. Je moet je echt wel gewaardeerd voelen. En je moet gezien worden. En het moet van twee kanten komen. Ja. Nee, je moet het zelf ook inderdaad doen. Ja. Zullen we naar vraag 3 gaan? Vraag 3. Kan je controle hebben over drugsgebruik? Of merk je dan dat je steeds meer nodig hebt om hetzelfde effect te bereiken? Ja, ik denk dat heel erg van toepassing is. Dat je er heel erg voor op moet passen. Ja. Je moet het echt net drink met mate, maar ook dat gebruik met mate. Absoluut. Ja, want het is je bent natuurlijk nieuwsgierig en je wilt dingen uitproberen. Dan ga je eerst, in dit geval bij ons, ecstasy. Dan weet je dat op een gegeven moment. En dan wil je eigenlijk nog meer. Misschien sommige mensen die, ik heb wel eens iemand gesproken. En dan liep je naar een festival. En dan zei je van, wat gebruik jij dan? En die zei van, ja, ecstasy, keta, miauw. Wat hebben ze nog meer? Coke. En dan ging al die dingen door elkaar. En ik dacht, oh, wat heftig. Wat doe jij? Ja, maar dat ketamine, hè? Ik heb dus laatst iemand gesproken die dus echt heel veel van af weet. En die zegt dus over ketamine dat het echt ontzettend slecht is voor je blaas. Het is paardenverdovingsmiddel. Ja, het is heel slecht. Ja. Dan kun je blijvende schade van krijgen. Nee, maar daar blijf ik echt van af. Dat is heel slecht. Maar van jou is ook nog niet bewezen, hè? Nee, dat is ook gewoon in onderzoeksfase. We zijn onze eigen proefkonijnen. Nee. Dus daar moet je echt gewoon mee oppassen, gewoon eigenlijk. Ja, maar echt. Ik ben voor mezelf, ik kan mezelf wel heel erg beheersen. Want ik heb zoiets van, af en toe misschien even dit. Vind ik het leuk, vind ik gezellig. En ik heb geen idee of ik nog iets wil gaan proberen. Ja, LSD in microdosis. Wat is dat ook alweer? Ja, dat is. Ik ben ook niet zo heel erg bekend op dit terrein per se, hoor. Maar waarom wil je het dan gebruiken? Nou, je wordt er heel creatief van. En dat ben je al. Moet je nog meer? En ik wil heel graag paddo's en dat is ook iets wat jullie willen, maar dat durf ik niet, hoor. Dan ben je echt in een soort space. Dan voel je bijvoorbeeld heel erg de kleur groen. Dan denk ik, ja, maar deze kleur, ik voel het leeft. Ik ben er één. Ik ben één met deze kleur. Nou, of je gaat met bomen dansen. Of ja. Nee, dat zou ik nog wel een keer willen proberen. Maar dat is natuurlijk, hè. Dat is natuurlijk. Ja, nee, prima. Je gaat er een hele andere denkwijze van krijgen. Je gaat alles anders ervaren. Nee, prima. Ik vind het toch een beetje gekkig. Yeah. Ik heb daar niet de behoefte aan, hoor. Nee. Hoeft ook niet. Nee. Nee, maar ik zie het allemaal wel. Maar ik weet wel van, ik ga niet alles shit door elkaar gebruiken of te veel. Dat moet je met alcohol ook niet en dat moet je met drugs ook niet. Nee. Dat is gewoon niet oké. Maar ik kan mezelf daar heel goed in beheersen. Ik kan mezelf echt vertrouwen daarop. Ja. Jij vertrouwt mij ook, toch?
Ik vertrouw jou zeker. En okay. Ruby nu inmiddels ook. Maar die heeft wel een paar keer mijn vertrouwen geschaad. Doordat ze gewoon het te laat heeft verteld. Ze heeft het wel verteld. Dan durft ze het niet. Omdat ze dan... Ze wil gewoon dat papa en mama trots zijn. En dan vindt ze het moeilijk om te vertellen. Omdat ze zelf al weet van... Ja. En zij was natuurlijk ook nog eens een keer de eerste. Dus dat is ook nog een keer moeilijk. La la la. Dus ik snap het wel. Alleen ik vond het niet leuk. Maar wanneer gaan we festival met z'n allen? En, van de zomer een keer. Ja, dat vind ik wel leuk. Dat vind ik wel leuk. Vind ik ook leuk. Ik wil echt gewoon een keertje ervaren hoor. Vind ik echt leuk. Ja, gezellig. Maar het is niet dat ik zeg van... Oh, ik ga het elke keer doen. Nou, ik ook niet hoor. Nee. Daar ben ik, word ik helemaal moe van. Nee, ja, ik wil het gewoon een keertje ervaren. Dat is het eigenlijk. Was dit de aflevering alweer? Dit was de aflevering. Maar hebben we Anoniemtje nou kunnen helpen? Kijk, wij zijn natuurlijk geen psychologen. Nee. We zijn er niet op getraind om dit soort dingen... Ja, het is gewoon moeilijk omdat we niet precies weten wat is iets zo, wat de situatie dat is. Dat is moeilijk. Maar als het gewoon uit het niets, als het gewoon echt raar vinden dat jij verslaafd was en in die kliniek hebt gezeten en ze jou nu zo laten vallen, dan weet je gewoon genoeg en dan moet jij bij jezelf denken... Toedeloe. Ja. Ik hou de eer bij mezelf. Je moet eigenlijk je eigen pad opnieuw gaan kiezen. Je bent dus waarschijnlijk veranderd door het hele gebeuren. Je hebt andere inzichten gekregen. Ik zou zeggen, laat die meiden voor wie ze zijn. Ga nieuwe vrienden maken. Willen ze toch weer contact met je, kan je altijd met elkaar praten. Ja. Lukt het niet, bye bye. Dan is, dan is het gewoon klaar. Dan is dat gewoon geweest. En dat is uit een andere periode. En dan ga je gewoon een ander pad inslaan. En dan ga je gewoon een nieuw pad bewandelen. Waarin je gewoon nieuwe mensen leert kennen. Die jou leren kennen zoals je nu in het leven staat. Ja. Want je verandert als persoon. Ja, en dat vind ik wel. Gewoon sta open voor elkaar. Als je ook weer ouder bent. Want ik merk het ook nu met bepaalde mensen om me heen van... we zijn allemaal weer ouder geworden... dat ik ook denk van... dat ik dingen achter... wat lach je nou? Ja, ik moet gewoon weer lachen. Dat ik omdat wij gisteravond... was zo'n gesprek hebben gehad... dat jij toentertijd iemand hebt leren kennen... die bepaalde uitingen had... uitspraken had... en een denkwijze had... dat je dacht van... nou, dan kan ik het helemaal niet vinden... en we zijn natuurlijk nu... best wel een poosje verder... en nu denk je ineens... diegene had toch wel gelijk... in bepaalde dingen. Ja, je leert gewoon van elkaar. En dan elkaar. Denk ik van... ja, dan... later, je verandert en je denkwijze verandert, hoe je in het leven staat verandert. En dan kan dat opnieuw ook weer naar elkaar toe komen. Ja, kijk, want die vriendinnen zijn misschien nog niet zo ver als jij nu bent. Dat kan natuurlijk ook. En dan komt het later misschien. Komt het later misschien. Je weet het niet. Nee, de tijd zal het leren. Precies. Ik wens je wel heel veel succes. Ja. Blijf sterk. Blijf van die zooi af, want jij mag het natuurlijk niet meer gebruiken, want je bent verslaafd geweest. Dus ja, ik zou zeggen, begin gewoon lekker met een nieuw pad te kiezen. Mm-hmm. Daar sluiten we mee af. Ja, bedankt voor het kijken en of luisteren. Stuur jouw hartgedoe in via Instagram DM, hartepraat.podcast. En wie weet behandelen we jouw hartgedoe wel. En dat doen we graag. Open Zeker en eerlijk. Weten. Tot de volgende aflevering. Doei. Doei.